Marijn van der Voorde scoort 5-4. Voor Marcus voor zijn tweede doelpunt. De stand is 66. Zegen door Esther Heijden. De stand is weer gelijk 8-8 door Jos Rozenboom. André Zwart brengt jullie elkaar weer op voorsprong 10-9. En de stand is 11-9. Zij kunnen het niet. Doelpuntenmaker André Zwart. Christian Halen, ik denk weer een voorsprong, 13-12. Van der Voorde.